Vandaag maken wij nader kennis met de lijsttrekker van Strei en dat is dan de heer Zakaria Veel Sumita. Mocht Zakaria Veel Sumita gekozen worden als parlementariër, dan wil hij zich graag inzetten voor het algemeen beleid in Suriname. Maar dat legt hij nader uit in TBN Prime Alert. We voeren nu naar Zakaria Veel Sumita, lijsttrekker in Paramaribo voor Strei. En hij is verder ook nog de secretaris van de politieke partij Strei. Zakaria Veel Sumita is geboren 3 november 1989. Ik ben 30 jaartjes oud. Mijn vooropleidingen zijn werktuigbouwkunde op PTC HBO niveau, assistant accountancy op HBO opleiding, ABC opleidingen. Ik ben gedreven naar rechtvaardigheid, eerlijkheid, gelijke kansen. Ik wil opkomen voor algemeen beleid, voor ieder, welzijn en welvaart voor ons geheel Suriname. En ik ben onlangs ook 5 jaar ondernemer, eigenaar. En ik wil gewoon een bijdrage leveren aan Suriname. En hoe lang bent u al politiek actief? Politiek actief ga ik zeggen mijn hele leven. Want ik kom uit een politieke familie dat 3 generaties al actief bijdrage hebben geleverd binnen het politiek spectrum. En actief aan de partij Strei 3,5 jaar. En waarom Strei? Waarom Strei? Omdat als eerst ik wil aangeven, het is een democratisch recht. Dus eigenlijk zou het iedereen gegund moeten zijn om welke partij dan ook te mogen ondersteunen. Maar ik wil ook aan het volk meedelen dat het een stilzwijgende, mooie samenstelling is van progressie, daadkracht, kundigheid, rechtvaardigheid, integriteit, transparantie. En ga zo maar door. Dus stilzwijgend komt er een heel mooie samenstelling dat je wilt als politieke partij. En daarom heb ik me ook aangesloten binnen de partij om ook aan te geven. Ik ben ook in 2016 begonnen als activist, heel kort. Voordat de anderen werden opgepakt. En ik heb ze ook gevolgd en Strei is dan geproclameerd in 2018. En ook een van de redenen is dat waarom ik de partij wilde gaan ondersteunen, is omdat ze die progressie hebben. Dat de meeste partijen missen, de daadkracht. En ik wilde ook een verandering brengen in het geheel, in het wanbeleid dat gevoerd wordt. En om een directe bijdrage te leveren aan het wanbeleid, moet je in het politiek spectrum komen. Ja. Dus vandaaruit dat ik ook de partij ben gaan ondersteunen. Maar u zei het al bijkans 30 jaar is de naam Sumita onlosmakelijk met de politiek. Waarom heeft u bent u niet voortgegaan met bijvoorbeeld de partij waaruit de Sumita's voortvloeien? Persoonlijk zeg ik ga weer zeggen, het is een democratisch recht. Het moet niet erop lijken dat de partij van waar mijn familie uitkomt door de Sumita-dynastie geregeerd moet worden of gestuurd moet worden. Kijk, ik ben blij, is niet om hun tekort te komen, tekort te doen. Maar het gaat erom, ik wil ook een stukje sustainable voor die partij hebben, zonder de bijdrage van Sumita, die de oprichters zijn van die partij. Dus dat zijn eigenlijk een van de belangrijkste punten. En kijk, waarom een nieuwe partij? Omdat je een nieuwe partij makkelijker kan sturen. Je kan een nieuwe partij makkelijker vormen. Ze hebben nog niet een bepaald verleden, ze hebben nog niet een bepaald vorm. Dus je kan makkelijker bijdragen om het beste eruit te halen. En waarom worden de kandidaten of de personen die zich aansluiten bij Strei toch wel gezien als oproerkraaiers? Ik ga zeggen omdat we de strijdvaardigheid bezitten. We brengen
het kwade naar het licht toe. We geven transparantie aan zaken. Bijvoorbeeld als rancune, als misdaad naar onze kandidaten toe. We hebben ook de hoefraadcase bijvoorbeeld. We hebben heel wat zaken, heel wat rechtszaken naar het daglicht toe gebracht. En dat is ook belangrijk voor het volk. Want kijk, als politici, als media is het ook belangrijk om een stukje waarheidsbevinding te gaan brengen, te gaan introduceren aan het volk. Want dat is allemaal belangrijk voor de bewustwording om zodoende een beste overweging of een keuze te maken welke partij je gaat ondersteunen. En wat we zien, heer Sumita, u bent de lijsttrekker van de partij in Paramaribo. Dat betekent dat u het zal moeten opnemen tegen andere grote kanjers, als ik dat woord mag gebruiken. Ja. Bent u ready voor de strijd? Ik ben helemaal ready. Ik heb vanaf actief in Strei 3,5 jaar bijgedragen. En net wat ik aangeef, mijn politieke genen is al 3 generaties lang. Dus qua geestelijk en lichamelijk ben ik al sterk genoeg om voor het volk op te komen. En waarom wilt u parlementariër worden? Het is stilzwijgend omdat er heel veel wanbeleid wordt gevoerd. En ik persoonlijk wil een betere Suriname. Mi ate broeder heeft me shitak. Zo'n land met potentie. En dan draait het land niet goed. Allemaal door 2 simpele factoren. Het is bijvoorbeeld of integere politici of wanbeleid. Dus die zijn de 2 factoren. En ik persoonlijk en de strijdpartij willen hoogwaardig politiek gaan voeren. We willen niet daar gaan om afkraken te gaan zijn naar personen. Maar we willen oplossingsmethodes toedragen voor het algemeen welzijn van het land. Dat is het eigenlijk. En mocht u gekozen worden, waarvoor wilt u zich gaan inzetten? Persoonlijk, omdat het noodzakelijk is. 1, ik heb ook een artikel erover geschreven. We moeten gaan inkrimpen ten aanzien van de schadeloosstelling. Ik heb voorgesteld parlementair niveau, staatsraadsniveau, dus DNA, staatsraad en president en ministerieel niveau. Ik wil verduidelijking aangeven, is omdat bezuiniging noodzakelijk gaat zijn voor ons land. We hebben geen financieel, dus we gaan moeten bezuinigen. Dat is slechts een deel, dat is persoonlijk. En we moeten ook naar de exitregelingen gaan kijken, omdat we zien dat bepaalde van de privileges helemaal absurd zijn. We weten ook dat de exitregelingen, de privileges, worden gevormd door wet en regelgeving of protocolair. Dus dat moeten we gaan kijken en we moeten wetten gaan veranderen om dit bijvoorbeeld te gaan veranderen. Op basis van noodzakelijkheid tot bezuiniging. En ten tweede, een van mijn belangrijkste punten die ik zie dat al vanaf het begin van Suriname teistert, is het ontwaarden van percelen. Kijk, als je kijkt naar de wetgeving, ga je zien dat er ontplooiingen zijn. Er zijn verschillende ontplooiingen. Maar je kan niet een groot stuk land gaan geven, als eigendom bijvoorbeeld, aan een persoon en dan gaat de persoon verkavelen en verkopen. De wet zegt ook, elk burger heeft recht op een stuk land. Dus dat moet je toegankelijk maken. En ik ben ook een voorstander dat mensen geen percelen mogen verkopen. Ik ben een voorstander dat wanneer je een perceel ter beschikking krijgt voor een bepaald ontplooiing, dat je wel bijvoorbeeld het kan overdragen of verdelen aan nabestaanden. Want zo maak je stilzwijgende kapitalisten. Dat is het dus. Dat is een van de belangrijkste dingetjes dat ik zie. En we weten het ook al in onze politieke geschiedenis, dat mensen zich verrijken door grootgrond te gaan eigenen. Ja. En heeft u al nagedacht, heer Sumita, dat wanneer u gekozen wordt en in het parlement terechtkomt, welk wetsproduct of wetsproducten voor u toch wel prioriteit hebben? Kijk, allereerst wil ik nou niet negatief gaan over wat de regering heeft gevoerd. We weten allemaal dat de valutawet niet werkt, want je kan niet bijvoorbeeld een koers bepalen door wet. En net wat ik aangaf, een wet dat ik bijvoorbeeld wil aanpassen, is dat percelen niet meer verkocht moeten worden. Slechts ter verdeling of overdracht, want zo maak je kapitalisten. Dus dat is een van die dingetjes dat mist. Maar natuurlijk, wanneer je daar binnen de regering zit, binnen het DNA, heb je een breed inventaris wat misgaat en wat niet misgaat. En ook wil ik aangeven dat onze grondwet niet
helemaal terzijde gelegd moet worden. Want het probleem binnen onze grondwet is de handhaving. Is hoe geef je invulling, hoe vinden de procedures plaats. En dat is er niet, de controle is er niet. Maar ik ga niet zeggen dat er geen wetten veranderd moeten worden. Of dat er wetten veranderd moeten worden of niet. Er zijn heel wat wetten bijvoorbeeld die je gaat moeten aanpassen. En ook er zijn wetten die heel abstract zijn. En niet concreet zijn. En ook een toelichting, een memory van toelichting. Niet alle wetten hebben een memory van toelichting, bijvoorbeeld. Dus er is heel veel werk aan de winkel. En ik ga voor algemeen beleid, voor welzijn en welvaart, voor het geheel land, voor het geheel natie. En ook een voorbeeld te mogen zijn in de wereld. Dus ik ga voor algemeen beleid. Maar doen de politieke partijen die zitting hebben in de regering dat al niet, grond verdelen? Ik heb gemerkt dat het een populistisch ding is. Ik ga het gewoon stempelen als populisme door bijvoorbeeld BV's uit te gaan strekken door stemmingmakerij. Kijk, ik ga ook een voorbeeld aanhalen. Wanneer een weg geasfalteerd wordt, dien je niet een partijvlag te zetten. Jij als regering, het is je plicht om beleid uit te voeren. Ook bijvoorbeeld wil ik ook iets aanhalen dat heel belangrijk is. De partijen of de regering heeft verbrandingsovens geïmplementeerd in heel wat gemeenschapsdorpen en ook binnen hospitalen. Als je ook kijkt naar de benaming daarvan, heet het verbrandingsoven Boutaplan. Het is een populistisch maatregel. En de keerzijde dat ik wil geven daaraan is dat we weten dat uitstootgassen heel gevaarlijk is voor onze gezondheid, voor ons milieu. Dus we moeten niet een populistisch maatregel gaan handhaven, toch? Die bijvoorbeeld eerste wereldlanden afschaffen en dan ga je het hier invoeren. Dus we moeten ook kijken wat goed is en wat niet goed is. Ik zou bijvoorbeeld voorstellen, je moet organisaties richten dat op lang termijn de duurzaamheid en de garantie geeft aan het land en het volk. Dus je kan simpelweg gewoon voorlichting geven, door afval te scheiden. Organisch afval kan je voor compost gebruiken, voor de plant en dat soort dingen. Het wordt ook bijvoorbeeld, het is verteerbaar. Metalen kan je oppotten, plastic kan je oppotten en je kan het ook exporteren. We hebben de afvalverwerkingsprocessen niet in Suriname, maar we weten ook dat mensen plastieken willen opkopen. We weten ook dat mensen metalen willen kopen. Dus dat was een van de duurzame suggesties bijvoorbeeld die ik zou aanbevelen. En je verdient er wat aan. Heer Sumita, wat vindt u van de prestaties van de huidige DNA? Ik ga het gewoon simpelweg beoordelen negatief. Dat laat ik aan het volk toe. Kijk, ik zeg alleen maar, ik vind het jammer dat in het hoogste college van staat, dat men alleen maar afkrakend op elkaar afgaat. Kijk, ik zeg bijvoorbeeld, als zou je in de oppositie zitten en je hebt een mooi plan. Werk eraan, implementeer het. Maar het lijkt alsof men alleen maar kibbelt met elkaar en de doelmatigheid, de essentie dat nodig is voor welzijn en welvaart niet in acht neemt. Het verliest zijn kracht. En dat vind ik zonde. En dan word je betaald door belastingen van het volk. Dat is gewoon zonde. En ik geef ze gewoon een keiharder negatief. Heer Sumita, we zien dat politieke partijen uit vrees dat men zal overlopen en of verraad zal plegen, zo'n kaalplukcontract laat tekenen. Heeft u dat moeten doen bij de Strei? Dat is vraag A. En vraag B, is veel Sumita te koop? Als eerst wil ik aangeven, kijk, ik geloof niet in kaalplukwetten. Omdat als je een norm wil neerzetten, dan moet je integriteit in je hart zitten. Moet rechtvaardigheid in je hart zitten. Toch? En we weten ook bijvoorbeeld dat wanneer politici overstappen, is het op basis van opportunisme. Want ik zeg ook, als individu van een partij kan je niet zeggen dat je niet eens bent met een bepaald visie van de partij. Want jij draagt ook bij aan de richting, aan de visie. Dus jij zou de mensen moeten overtuigen binnen je partij van dat dit niet kan, dat niet kan, je hoeft dat niet te doen. En ik zie het zo, als je bijvoorbeeld zo'n kaalplukwet implementeert binnen je partij, betekent dat je niet de integriteit hebt. Betekent dat je de beginselen van politiek niet in acht neemt en niet begrijpt en niet bezit. Dat is het bij mij.
Maar ik laat het de rest over aan partijen als ze hun mensen willen binden. Want ik zeg ook, integriteit is niet iets dat je vooraf weet. Het wordt getoetst, het wordt gemeten door tijd. En het is niet noodzakelijk voor mij. En mijn B-vraag, is veel sumita te koop? Nee. Want ik ben een gelovig persoon. Ik wil mijn naam en mijn eer, mijn nobelheid niet schenden. Om het werk te mogen doen. Om goed beleid te voeren. Om op te komen in sociaal-maatschappelijke belangen van mensen. Is dat al een eer voor mij. Het moet een eer voor mij zijn. Het eer voor mij gaat zijn wanneer ik zie dat mijn land welvarend is en dat andere mensen gelukkig zijn. Gelukkig kunnen zijn, gelukkig kunnen leven, uit kunnen komen, niet 3-4 banen hoeven te werken. Dus dat is mijn eer en daarvoor wil ik gaan. Tot slot, heer Zakaria Veel Sumitam. Wat denkt u dat de grootste uitdaging zal worden voor de nieuwe regering en het parlement? De uitdaging gaat zijn, we zijn failliet. Dus dan moet ik dat beginnen. We hebben geen sterke financieel-economisch beleid. Er is heel wat wanbeleid over dit aspect gevoerd. Dus waar we over elke regering zich sterk zal moeten maken, is het overbrugging tot stabiliteit. De zekere 8 maanden, de zekere jaar, hoe korter, hoe eerder, hoe beter voor het volk. Dus iedereen zal moeten denken in termen van oplossingsgericht hoe we gaan overbruggen die 6-8 maanden, zodat we vanaf dat punt uit stabiel, rechtlijnig kunnen increasen in welzijn en welvaart.